2015 was voor ons ziekenhuis een actief en toekomstgericht jaar. Samen met ons volledig team kunnen we terugblikken op heel wat realisaties waarin onze patiënt steeds centraal stond. Vier terugblikken is ook dynamisch vooruitkijken. Zo wil ik Paul Heens bedanken voor zijn vele jaren voorzitterschap van de Raad van Bestuur en Eddy Jennen van harte welkom heten als onze nieuwe voorzitter. Heel wat nieuwe uitdagingen dienen zich aan. Met Giselle Brokhoven, onze nieuwe administratief-financieel directeur, en Corinne Cornet, onze nieuwe personeelsdirecteur, werken we als een versterkt directieteam steeds verder aan de uitbouw van ons ziekenhuis. En dit met een hart voor onze patiënten en onze medewerkers. Zo heeft ons ziekenhuis zich geëngageerd om in 2017 het accreditatielabel van het Nederlands Instituut voor Accreditatie in de Zorg te halen. Een engagement dat gedragen moet worden door al onze artsen en medewerkers. Een onaangekondigde inspectie van de overheid leerde ons dat we alvast goed op weg zijn. Ons ziekenhuis ontving pluimen voor elke gecontroleerde afdeling. En het mooiste compliment dat we kregen was dat onze patiënten enorm tevreden zijn. Aan die kwalitatieve patiëntenzorg willen we graag verder bouwen met alle campus ziekenhuizen. Samen onze krachten bundelen. Een netwerk opzetten en onderhouden met de ziekenhuizen in onze regio. Met realisaties in autodialyse voor nierpatiënten, het aankoopplatform Taxandria, de start van het netwerk Oncologie Kempen, de aanvraag van de PET-scan en duurzame samenwerkingen voor anatomopathologie en moleculaire biologie zijn de eerste stappen gezet. Maar vooral de gezamenlijke uitbating van het Kempen Zorgcentrum redt levens in de regio. Letterlijk, met een hart voor de patiënt. Goed zorgen voor onze patiënten kan enkel met een gedreven en deskundig team van artsen en medewerkers. Ons ziekenhuis werd in 2015 versterkt met maar liefst 10 artsen, gekwalificeerde kaderleden, 3 nieuwe beheerders en een nieuwe voorzitter. Door een duurzame groei van medewerkers in de verschillende diensten en met bijzondere aandacht voor opleiding, krijgt elke patiënt de juiste zorg en toewijding. Ook in hun vrije tijd blijven onze medewerkers zich inzetten voor onze patiënten. Samen met 1200 sportievelingen verzamelen wij tijdens de vierde editie van Kempen Fietst ruim 70.000 euro voor de kankerpatiënten in onze regio. In 2015 zijn er verschillende investeringen gebeurd. We zijn gestart met de bouw van een nieuw consultatieblok, met een cafetaria, een collectief autodialysecentrum, een grote endoscopie-eenheid en 2 verdiepingen voor raadplegingen. We voorzien de officiële opening eind september 2016. Er is ook hard gewerkt aan de verbouwing van het kortverblijf voor de realisatie van een nieuwe afdeling acute beroertezorg. Met zoveel innovatie werd ook aan de nodige medische apparatuur gedacht, zoals monitoringapparatuur voor het nieuwe slaaplabo, het fysiometsysteem voor de opvolging van pigmentletsels en een uitbreiding van de automatisatiestraat van het laboratorium. Ook in het laboratorium startte het CyberLab-project. Zo hebben artsen nu de mogelijkheid om in real-time resultaten te consulteren en aanvragen elektronisch aan te maken. Met de aankoop van een longfunctietoestel voor kinderen slagen we erin om astma beter op te sporen en op te volgen. Een nieuw Optiflow-toestel zorgt voor een betere ondersteuning bij ernstige bronchiolitis. De innovaties zetten zich ook door in een nieuwe ziekenhuiswebsite, ons online visitekaartje. De voornaamste doelstellingen zijn efficiëntie, gebruiksvriendelijkheid, een mooie look en feel, een degelijk content management systeem, decentraal beheerd en future-proofed. Ten slotte werd in de afdeling nucleaire geneeskunde de SPECT-CT in gebruik genomen, zodat nucleaire onderzoeken en CT-scans tegelijk kunnen gebeuren. Dit is niet alleen tijdbesparend voor de patiënt, maar zorgt vooral voor een betere diagnostische kwaliteit van de onderzoeken. Naast een goede basiszorg kiest het Heilig Hart Ziekenhuis Mol ervoor om bepaalde speerpunten binnen de zorg verder te ontwikkelen en uit te bouwen. Met de start van het pijncentrum zetten we de levenskwaliteit van de patiënt centraal.
Het centrum coördineert de zorg omtrent pijn voor ambulante en gehospitaliseerde patiënten. We lanceerden ook een nieuwe aanpak van diabetesregulatie. We zetten actief in op nascholingen en protocollen om zo bijvoorbeeld spuitzwellingen te voorkomen, diabetische wonden optimaal aan te pakken en patiënten met zwangerschapsdiabetes sterker te begeleiden. In 2015 werkte onze dienst een Gentle Sexio-programma uit, waarbij we een natuurlijke bevalling zoveel mogelijk willen benaderen. Zo zijn ouders en hun pasgeborenen nog sterker verbonden. Het slaaplabo, opgezet door onze neurologen en pneumologen, kende in 2015 een goede start. Hiervoor zijn permanent 2 bedden ter beschikking. Samen met de patiënt zoeken we in het slaaplabo naar oorzaken van onder andere vermoeidheid, slaperigheid overdag of slapeloosheid, snurken of stoppen met ademen en bewegingen tijdens de nacht. De patiënt centraal zetten is de muren van ons ziekenhuis doen vervagen. Met transmurale samenwerking per discipline houden we goede contacten met onze huisartsen. Opleidingen, communicatie en optimalisatie van processen zijn hierbij essentieel. Ook in de volgende jaren blijven we bouwen aan een structurele samenwerking in het belang van de patiënt. Achter de zorg van mensen zitten cijfers. De globale activiteit van ons ziekenhuis gaat erop vooruit. Zowel bij de klassieke opnames als bij de dagopnames houden we de stijgende lijn aan. Onze patiënten moeten steeds minder lang in het ziekenhuis blijven. Gemiddeld duurde een ziekenhuisopname in 2015 5,5 dag. We zijn zeer verheugd dat we, na enkele moeilijkere jaren, onze financiële positie terug hersteld hebben. We sloten het boekjaar 2015 af met een positief resultaat. Onze focus voor de toekomst blijft duidelijk: kwaliteitsvolle en efficiënte zorg bieden aan alle patiënten. Het bloeiende, soms ook moeilijke verleden nemen we met ons mee naar de toekomst. 4 belangrijke pijlers zijn onze target. 1. Uitmuntende basiszorg in overleg met onze core stakeholders, de huisartsen uit de regio. 2. Netwerking met ziekenhuizen uit de regio. De toon is gezet met het ziekenhuisnetwerk Kempen, een gedreven maar nog broos initiatief. 3. Verdere ontwikkeling van een uitstekend basisziekenhuis met een aantal eigen speerpunten. En 4. Respect en bijzondere aandacht voor artsen, personeel en patiënten, gedragen door een kwaliteits- en veiligheidssysteem wat een bevestiging moet krijgen in een accreditatielabel in 2017. You save lives.